Ron, hij loopt. Rondkievers. U hebt een deur genomen. Mandy! Kom eens! Ga geen van hem op. BMW 25. 25. Doe eens met me! Doe normaal, jongen! Natuurlijk niet meer uit. Henry, doe eens normaal! Spiegel moet eraf, of niet Ron? Moet het eraf? Henry, doe normaal! Hij wil de spiegel eraf doen. Doe normaal! Wat niks? Doe normaal! Hè? Ja, kom nou, ik laat me de gek niet aansteken. Shit, die rommel weg. Henry, moet je klaar weg of zo? Nee, ik zeg dat dit de spiegel eraf brengt. Ik ga niet in de drek, anders krijgen we ruzie. Oh, hoor je dat? Dus we nemen bij jou, Auro.